Er binnen in 2011 weer meer Friese jongeren in het ziekenhuis bedaarden door alcohol. De jongste van de saneemde komen soepers wie tolvier. Meer dan 30 jongeren waren bij een alcoholvergiftiging opnaam. De campagne ziet zien door dus geen vertuten. Het wetenschap moet wel naar de bezweren zien die de stichting Afgeloven Nee had zien de stoomleidings van de Afgeloven Nee Zoutfabriek Frisia. Dat had de Raad van State zijn. Het wetenschap vindt de stichting net een partij in deze kwestie en had daarom de bezweren net in behandeling naam. Er komt toch net een restaurant in het Jedder Hotel Oorzinga in Snits. Horecabedrijf Humphries zou in het opknapte gebouw een tweede Friese vestiging hierpenen, maar kan de financiering net rond krijgen. Onduidelijk is wat er nou mee gebeuren zal. Het Jereveen kleuren te riet en peers. In het Abelenza stadion wordt de landelijke conventie van de Red Hat Society houden. En dus kwamen meer dan 400 vrouwen meerijden worden naar Friesland aan. De Red Hat Society is een vereniging van vrouwen boven de 50. Joenen vannacht rijn met kans op stevige buien. De temperatuur komt vannacht uit op zo'n 9 graden. Morgen geregeld zinnen, maar ook wat buien. Het wordt dan zo'n 16 graden.